Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolopje. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. We gaan eens kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met een Energy Oracle card, dat is van dit deck. En we gaan eens kijken wat de energie is. In deze hele mooie zomer. En we gaan eens even kijken. Energie-universum. We hebben de zon. We hebben het over de zomer en we krijgen de zon. Wat een prachtige energie. De zon is warmte. We hebben Walking Away. Door de deur gaan. En we hebben hier contract. Hele mooie energie. De contract. We hebben de kist. We hebben de wereld. We hebben jezelf opnieuw opladen. We hebben de Angel of Love. Hele mooie energie. Er staat een hele mooie verandering op ons te wachten. Eerste kaart die we hebben is de zon. We staan in de kracht van de zon. Hele mooie, liefdevolle energie. Die lekkere, mooie zomer waar we eigenlijk al maanden in verkeren. Overvloed. Hele mooie energie. En je hebt door de deur gaan. En je ziet hier een vrouw die gaat door de deur heen. Hele mooie energie. Dus je gaat die deur door in je leven. Want je hebt hier contact. Je hebt een contact met de universe. En dat is zo mooi. Je volgt dat blindelings op. Je ziet die vrouw hier staan. Ze heeft een weegschaal in de hand en de boeken. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie en je gebruikt de wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. En je hebt hier de kist. En dit is een hele mooie kaart. De kist is dat je je hart opnieuw moet gaan vullen. Opnieuw nieuwe liefde in jezelf te gaan brengen. Om te gaan stralen. Je ziet hier die kist. Dat wil zeggen, je hebt heel veel energie verbruikt in het verleden. En het is nu tijd om die kist opnieuw te gaan vullen. Want je hebt hier de wereld. Dat wil zeggen, je bent klaar met een hele cyclus in je leven. Je ziet hier een man, hij staat op de steiger en hij kijkt naar de wereld. En de wereld is voor de helft al hij is al over de helft verlicht. Dus er komt steeds meer liefde in de wereld. Het gaat steeds meer stralen. En je hebt hier jezelf opnieuw opladen. Hoe meer jij jezelf oplaadt, hoe meer je in die volle liefde komt te staan. Want je bent de Angel of Love. Hier werken we aan. Om te zijn. Hoe meer je in die volle liefde gaat staan met jezelf, hoe meer je de Angel of Love wordt. Hele mooie energie. We gaan verklaren de kaart voor de zon-universum. En dat doen we even met het kleine tafeldek. Voor de zon. En we hebben nog een keer de wereld. Zie je, een hele cyclus is klaar in je leven. Je bent al die sterrenbeelden doorgegaan. Je staat in vuur en vlam. Hele mooie energie. Want je bent door de poort heen gegaan. Kaart nummer 27 is een 9. En dat volle succes. Vol vertrouwen. Ben je die poort doorgegaan in je leven. Want je hebt hier de 8 van munten. Je hebt heel veel investeringen gedaan in jezelf. Je hebt heel hard gewerkt aan jezelf. En omdat je heel hard gewerkt hebt aan jezelf, ga je die nieuwe poort door in je leven. Hele succesvolle energie die om je heen hangt. Omdat je heel hard gewerkt hebt aan jezelf. In die pure kracht van de zon. Want je hebt een contract. Je hebt een contract met de universe. Zo'n mooie energie. De ridder van de zwaarden. En dat is iets wat je heel graag wil. Je gaat ervoor. Er is iemand die met getrokken zwaard recht op zijn doel afgaat. Want je hebt dat contract met de universe. Je bent door die poort heen gegaan, voor jezelf.
in die volle liefde. En je hebt nog een keer de zon. En je ziet hier, dat is zo mooi in de dek. Je hebt hier de zon met de lovers. In de pure liefde staan. Dus in de pure liefde sta je in de zon. Hele krachtige energie. Want je hebt dat contract met de universe. Om er meer en meer liefde op deze wereld te brengen. Hoe meer wij gaan stralen met z'n allen, hoe mooier alles wordt om ons heen. Het is eigenlijk allemaal zo simpel. Het is die pure liefde die uit je komt. Doordat je hart straalt vanuit liefde. Want je hebt hier de koningin van de zwaarden. Je maakt hele heldere keuzes. En ze zit hier met dat zwaard in de hand. Ze maakt hele heldere, intellectuele keuzes in je leven. Voor die overvloed van jezelf. Om meer en meer te stralen in die volle liefde. Want een hele cyclus is geslagen in je leven. En je gaat steeds meer stralen. Je stopt heel veel energie in jezelf. In die volle liefde. Want je hebt intuïtie. Je luistert naar je innerlijke stem. Je ziet die vrouw hier zitten, ze heeft het boek op schoot. Je gebruikt de wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. Nog een kaartje verder. Nou, je ziet het, hij vliegt eruit, hij vliegt er tegen het Bijbeltje aan. En we hebben de magier, het manifesteren. Je manifesteert dit in de wereld. Je gaat steeds meer stralen. Die pure liefde de wereld in stralen. Want je hebt hier jezelf opnieuw opladen. Je laat jezelf steeds opnieuw op. En elke keer als jij jezelf opnieuw oplaadt, ga je meer en meer stralen in deze wereld. Even een slokje koffie. En je hebt de duivel. En je maakt je vrij van de duivel. Zo'n mooie energie. Je ziet die twee vrouwen. En die zijn met zwaarden kettingen aan het doorhakken. En dat zijn al die verbindingen die je hebt met de duivel. En als jij die verbindingen verbreekt, ja, dan hebben ze geen invloed meer op jou. Niemand heeft dan meer invloed op jou. Daarom willen ze ook niet dat jij in de volle liefde staat. Want als jij beseft wie je bent, als jij beseft dat jij pure liefde bent, dan heeft niets meer invloed op jou. Je staat in die pure kracht. Want je hebt niemand meer nodig. Je staat in die pure kracht van het universe. Dat straalt uit jou. Want je wordt de angel of love. Jezus was ook de angel of love. De pure liefde. Dan ik had voor de angel of love niet zeggen. En die kettingen verbreken met de duivel. En je hebt de 3 van zwaarden. Je verlossen van die pijn. En je ziet hier een vrouw en die trekt een zwaard uit dat lichaam. Je bevrijdt je ergens van. Hè? Je maakt je vrij van die duivel. Van die dingen die aan je vastzitten. Het kunnen hele simpele dingen zijn, hè? Die je vroeger geleerd hebt. Die duivels zijn. Maar heel veel dingen heb ik zelf ook pas op latere leeftijd ontdekt van, maar dit zit zo anders in elkaar. Dit zijn zulke grote leugens die ons verteld zijn. Nog een kaartje in de les voor de Angel of Love. De 3 van zwaarden en de duivel. En je hebt de keizer. Je staat nu in de kracht van de keizer. En de keizer is iemand die alles kan. Die alles tot zijn beschikking heeft om iets heel moois te creëren in zijn leven. En we zijn tegenwoordig allemaal de keizer omdat we alles hebben. We kunnen alles manifesteren. Uit pure liefde. We gaan nog een kaartje in het universum. En dat doen we even met het Franse tarotdek. Voor de wereld en het manifesteren. We nemen die kaart die op de grond valt. En je hebt de 6 van bekers. De soulmate card. Er komt nu iemand in je leven en daar ga je de pure liefde mee ervaren. Dat is een gelijkwaardige liefde. Iemand die pure liefde aan je geeft. En dit is zo mooi afgebeeld in je dek. Je ziet hier een vrouw en ze staat hier bij het water. Water is loslaten en in dat water zit een wild zwijn. Dus je gaat iemand tegenkomen en dat is iemand die volledig anders is dan de mensen die je normaal tegenkomt. Maar doordat je dit tegenkomt in je leven, verandert alles. Want de universe brengt je naar iemand toe die jouw leven verandert.
En die jou hele andere inzichten geeft. Want je bent hier om te leren. Hè? Je hebt dat contract met de universe. De kaart ligt midden in de reading. Het contract hebben met de universe. De soulmate. En je hebt hier de ridder van de staaf. En in dit dek zo mooi afgebeeld. Je ziet hier een vrouw, ze zit op een paard. Ze gaat vol in galop. Recht op haar doel af. Dus je manifesteert iets in je leven, in je nieuwe wereld. En dat is die nieuwe soulmate in je leven. En dit wil je heel erg graag. Dus in vuur en vlam ga je recht op je doel af. Want je straalt. Je straalt en je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. Want je hart is vol met liefde. Want je hebt hier nog een keer de keizer en de 8 van munt. Je speelt je eigen muziek. Dat is zo'n mooie energie. De keizer, hè? We hebben het al over gehad. De keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil. En je hebt de 8 van munt. En de 8 van munt is dat je je eigen muziek maakt. Je doet wat jij wil. Je luistert heel goed naar je hart. Je luistert heel goed naar je intuïtie. Je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. En daaruit ga je naar voren. Dus je maakt hele duidelijke keuzes voor jezelf. En je maakt je eigen muziek. Want je staat in de kracht van de zon. Je bent hier met een contract. En je gaat ervoor. En je hebt hier de 8 van water en de 4 van water. Wauw, hele mooie energie. En in dit dek zo mooi afgebeeld. De 8 van bekers. En de 8 van bekers is gewoon een nieuwe richting opgaan in je leven. Maar in dit dek. Want je staat in vuur en vlam. Je bent met je contract bezig. En je ziet hier een vrouw en ze staat in het water. En het water is loslaten, maar ze staat tot haar enkels in het water. Dus het zijn de laatste restjes. Maar je ziet hier pijlen. Er worden pijlen op je afgevuurd. Dat zijn mensen die vinden jou leuk, die willen met jou zijn in die pure kracht. Want je hebt contract, je hebt een contract met de universe. En je hebt hier de 4 van bekers. Zo'n mooie kaart. Je ziet die vrouw hier staan en ze zit hier bij, ze is water aan het halen in het bos. En ze komt andere mensen tegen. Je wilt dus bij deze mensen zijn. Dit zijn dezelfde soort mensen als jij bent. De pure liefde. Dit is waar je voor gaat, de pure kracht. Want je gaat die nieuwe poort door in je leven. Waar de universe je naartoe brengt. Die soulmate. Die pure liefde. Want je staat hier 2 keer in de kracht van de zon. In die pure liefde. Een cyclus is volledig klaar in je leven. Word even een slokje koffie. En je hebt heel veel geïnvesteerd in jezelf. En je hebt de Queen of Pentacles. Het investeren in jezelf. Hele mooie energie. Je ziet daar hier staan, hele volwassen energie. Iemand die investeert in zichzelf. Dus je hebt een hele grote investering gedaan in jezelf. En een hele cyclus is nu klaar in je leven, want je staat in de kracht van de zon. Die soulmate die gaat niet komen in je leven. En je hebt hier de 5 van bekers en de 6 van munt. Zo'n mooie energie. De 5 van bekers. En de 5 van bekers is gewoon dat je 5 bekers, al 3 bekers zijn omgevallen en dan ga je een nieuwe richting op in je leven. Maar in dit dek, ik kan alleen helaas de kaart niet laten zien, word je ondersteund. Er komt er iemand in je leven en dan ga je de pure liefde mee ervaren. Dit is pure liefde. Iemand die jou ook door moeilijke situaties heen helpt. Niemand die er voor je is, als het nodig is. En je hebt hier de 6 van munten. Gelijkwaardige liefde. Gelijkwaardig geven, maar ook gelijkwaardig ontvangen. Heel belangrijk. Dit gaat er nu komen in je leven. Dit is alle vernieuwing. Want je bent jezelf elke keer opnieuw aan het opladen. Je staat in de kracht. Je bent die ketting aan het verbreken met de duivel. Dus de kaart nummer 19. Dat is een 10. Een 1. Een 1 is dat jij nummer 1 bent. En het is een 9. Je staat in dat grote succes.
Je straalt je liefde de wereld in. En je hebt de 2 of Fire en de 9 van bekers. Hele succesvolle energie die om je heen uit. Maar even weer een slok koffie. Ik had al een beetje last van mijn keel voordat ik begon. Als je nog niet geabonneerd bent, abonneer je dan even op mijn kanaal. Daar worden we groter van. Hele mooie energie. De 2 van staven. En de 2 van staven is een keuze maken in je leven. Hele duidelijke keuzes maken. En de 9 van bekers. En in dit dek is het heel belangrijk dat je jezelf laat zien. Laat jezelf zien in deze wereld. Ja, want de 2 van staven is ook dat je een verbinding aangaat met iemand. Een verbinding in de volle liefde. En je laat jezelf zien in deze wereld. Want je hebt die banden verbroken met de duivel. Want je bent bezig aan het werken om de angel of love te worden. De pure kracht. Je bent aan het stralen. En je hebt hier de 4 van munten. En dit is zo'n mooie kaart. Je ziet hier een vrouw en die kruipt over de grond heen. Dat wil zeggen, je laat iets los. Je gaat staan voor jezelf. Mijn keel blijft echt opspelen. Je gaat staan voor jezelf. De 4 van munten. Je staat in die pure kracht. Je staat in die pure liefde. Je gaat staan voor jezelf. Je gaat staan. Je wordt de angel of love. De pure kracht. Want je weet de duivel te verslaan. Je verlost je van die pijn. Want je bent de keizer. Je verlost je van de pijn van de duivel. Want je hebt hier de ridder van de bekers. En de ridder van de bekers is ook zo mooi afgebeeld in dit dek. De ridder van de bekers is de liefde aan jezelf geven. En je ziet hier de ridder van de bekers. Hij zit hier in een plas. Hij is gewoon lekker in het water gaan zitten. Hij is aan het genieten. In die volle liefde. Dus je geeft heel veel liefde aan jezelf. Hoe meer liefde jij aan jezelf geeft, hoe meer je gaat stralen. Hoe meer je in die pure kracht komt te staan. Nog een kaartje in het universum voor het verlossen. Jezelf verlossen van die duivel. En in de kracht gaan staan van de keizer. Die pure liefde. En je hebt de King of Fire. Hele vurige energie. En dit is iets heel graag wilde. Hij is ook afgebeeld als een indiaan met een dolk. Je gaat ervoor. Je hebt die dolk getrokken voor jezelf. Je staat in die pure kracht. Je verlost jezelf van de duivel. En je geeft jezelf alle liefde van de wereld. Zo belangrijk. Nog een kaartje in het westen voor alle liefde van de wereld. En je hebt die angel. De opstandingskaart. Wauw. Je gaat door die poort heen. De opstandingskaart. Zo'n mooie energie. Je ziet hier een engel. En die blaast de trompet voor jou. Je laat zien, ga staan. Ga staan in die volle liefde. Ga staan in die volle kracht. Je kan het. Je hebt alles dat je beschikt om iets heel moois te maken in je leven. Je hebt alle tools, want je hebt een contract met de universe. Ga staan. Ga staan voor jezelf. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.